Ja, voorzitter, wij zullen eerst een reactie geven op het coalitieakkoord en vervolgens de verkiezingen en de wethouders. We doen het andersom, ja. Voorzitter, halsreikend keken we uit naar het coalitieakkoord. Benieuwd naar waar er van een aantal mooie verkiezingsbeloften, zoals meer aandacht voor de wijken, in het akkoord zou zijn opgenomen. Dit is immers ook een standpunt van de SP. Het zal u misschien verbazen, maar we hebben binnen de SP lang gediscussieerd of we konden instemmen met het akkoord dat hiervoor ligt. Het plan is zo globaal en alleen op hoofdlijnen opgesteld, dat je het er bijna niet mee oneens kunt zijn. Maar dat geeft ook meteen het probleem weer. Als iets zo vaag is, dan kun je daar alles wat je wil onderschuiven. Dit akkoord, waar slechts op hoofdlijnen een aantal clichés genoemd worden, staat verder bol van wollige taal, waarmee je alle kanten op kunt. Laat ik een voorbeeld geven. Men noemt Rolduc een van de majeure projecten die gerealiseerd gaan worden. Maar wat betekent dit? Rolduc is geen eigendom van de gemeente, maar van het bisdom. Kerkrade heeft steeds geroepen dat de gemeente geen bemoeienis heeft met de exploitatie van Rolduc, maar enkel faciliteert. De gemeente bezit slechts 1 postzegeltje grond, dus dat zal geen majeur project worden. Wat gaan we als gemeente dan faciliteren? Graag een toelichting waarom u dit een majeur project noemt en wat we dus kunnen verwachten. Of sluit u de plannen voor een golfbaan in dit prachtige natuurgebied nog steeds niet uit? Dan kunt u dat ook benoemen naar de burgers. Voorzitter, we hebben opmerkingen op enkele onderwerpen in dit akkoord. En ik zeg met opzet enkele onderwerpen, omdat het te uitputtend zou zijn om op alle onderwerpen te reageren. Veel onderwerpen komen op de agenda in de commissievergaderingen en dan zullen we daar onze visie alsnog over geven. De kracht van Kerkrade. In het coalitieakkoord staat: de kracht van Kerkrade vertaalt zich in een duidelijke visie op basis van inhoud, haalbare ambities en geloof in zichzelf. Vooral geloof in zichzelf. Als voorbeeld wordt genoemd de drugsoverlast, waarmee de gemeente Kerkrade landelijke erkenning heeft mogen ervaren. In de promotiefilm over Kerkrade wordt verteld dat vrijwel heel Nederland de geweldige Kerkraadse aanpak van criminaliteit en drugsbestrijding aan het uitvoeren is. We vragen ons dan af waarom wij in Kerkrade als uitvinder van dit succesvolle plan nog steeds in het aardedonker tasten en wachten op de uitslag van het toegezegde onderzoek om een oplossing te kunnen bieden aan de zeer ernstige drugs- en criminaliteitsproblemen in Kerkrade. Of moeten we soms de blauwdruk van deze zo succesvolle Kerkraadse aanpak bij al die andere plaatsen in Nederland opvragen en dat dan gewoon gaan uitvoeren? Kan het college aangeven welke gemeenten dan op basis van welke plannen de Kerkraadse aanpak hebben overgenomen? Dan gaan we daar eens een kijkje nemen. Algemeen, de huidige opzet van de gemeentebegroting is als uitgangspunt voor het beleid genomen. Dit, voorzitter, is een holle frase van de eerste orde. Met dit doel is de begroting immers opgezet. In de huidige situatie waarin we ten gevolge van het dichten van de gaten in de begroting door de reserves heen zijn en moeten bezuinigen in het sociale domein, zullen veel kerkradenaren die hiervan afhankelijk zijn het moeilijker gaan krijgen. Begrotingen worden sluitend gemaakt door het aanspreken van de reserves. Dat er extra gelden van het Rijk komen is natuurlijk heel goed nieuws. Echter, er komen ook nieuwe taken bij. Er is dus nu geen zicht op of dit positief of negatief zal uitwerken op de financiële situatie van Kerkrade. De commissie die voorstellen zou uitwerken voor bezuinigingen die dan in de coalitieonderhandelingen meegenomen zouden worden, is nog steeds niet klaar met de voorstellen. Dus ook hier kijken we halsreikend naar uit. Voorzitter, bouwen en wonen. Verbeterslagen in leefbaarheid hebben zowel in het centrum als ook in de wijken plaatsgevonden. Dit wordt nog niet door iedereen als zodanig ervaren. Voorzitter, ik citeer. In de komende bestuursperiode willen we dan ook inzetten op het verbeteren van besef dat de leefbaarheid is toegenomen. Hier staat letterlijk dat men niet de leefbaarheid gaat verbeteren, maar de beleving ervan. Suggererend dat het met die leefbaarheid wel goed zit, maar dat alleen de inwoners nog zo ver gebracht moeten worden dat ze dat ook gaan beseffen en vinden. De inwoners dienen zich dus te richten naar leefbaarheidsnormen die het college stelt. Milieu, ik citeer, duurzaamheidsprojecten. Dan inzetten als blijkt dat het werkt en als blijkt dat het werk oplevert.
Betekent dit dat als duurzaamheidsprojecten geen werk of banen opleveren, we niet aan duurzaamheid gaan werken? Deze vaststelling dat duurzaamheidsinitiatieven economisch rendement op de korte termijn dienen op te leveren, is in onze ogen onbegrijpelijk en belachelijk. Iedereen weet immers dat duurzaamheid juist lange termijn beleid is, waarvoor investeringen noodzakelijk zijn. Deze passage ademt de sfeer van het neoliberale denken. En dan de jeugd- en onderwijsvoorzitter. De eerste alinea spreekt van passend onderwijs. Verderop stelt de tekst dat het vertrek van onderwijs uit onze gemeente het gevolg is van onder meer marktwerking. Het college vergeet gemakshalve dat de gemeente wel degelijk een taak heeft met betrekking tot goede onderwijsvoorzieningen. Het is bovendien onzinnig om te beweren dat in een gemeente als Kerkrade een middelbare school niet rendabel zou zijn. Er zijn legio-gemeenten in Nederland vergelijkbaar, of zelfs kleiner dan Kerkrade, die 1 of meer middelbare scholen hebben. Dat een onderwijskoepel als LVO, die het monopolie in Zuid-Limburg heeft, geen brood ziet in Kerkrade, ontslaat het college niet van de plicht te onderzoeken wat er anderszins haalbaar is. Maar de coalitie legt zich hier gemakshalve bij leer. Het onderwijsvraagstuk behelst in dit akkoord louter het zorgen voor goede vervoersvoorzieningen. En zoals bekend, in de vervoersvoorzieningen knelt het sowieso. En dan de genoemde werkgelegenheid om de afstuderende jeugd vast te houden. De jeugd studeert elders af en is dan reeds vertrokken. De SP heeft al een mooi idee gelanceerd in haar verkiezingsprogramma. Onderzoek of er onderwijs mogelijk is in Rolduc. Als u Rolduc daarom een majeurproject noemt, dan heeft het college in deze onze zegen. Al moet u voor dat laatste natuurlijk eigenlijk bij de bisschop zijn. Zorg, het beschermen van de kwetsbaren en meest zwakken in Kerkrade is een belangrijk uitgangspunt voor deze coalitie. Prachtige taal, heel mooi, klinkt heel mooi. Er zijn de afgelopen jaren al honderden parttime banen verloren gegaan door het schrappen van uren in de zorg. Nog meer bezuinigingen lijkt ons een hele achteruitgang in de zorg voor de mensen. Behalve met het plan, dus we zijn benieuwd met welke voorstellen het college komt. Behalve met het plan Centercourt van 36 miljoen onder het mom van het verbeteren van de gezondheid van mensen. Maar als men dus tegelijkertijd bezuinigt op allerlei voorzieningen in het sociale domein, dan wordt daarmee de gezondheid van de kwetsbare mensen toch juist weer in gevaar gebracht. Voorzitter, we hebben het hoofdlijnenakkoord gelezen, maar kunnen nergens ontdekken dat men de kinderen die in armoede opgroeien, waarvan er met name in Kerkrade zeer veel zijn, en de kwetsbaren en allerzwaksten in Kerkrade gaat ontzien bij de bezuinigingen. Gaat men deze en de andere inwoners van Kerkrade het kind van de rekening laten worden van het beleid en de miljoenen uitgaven van de afgelopen jaren en de nieuwe majeure plannen? We verzoeken het college om op korte termijn met een goede uitwerking te komen voor het beleid met betrekking tot de allerzwaksten in onze samenleving. Dan de samenstelling van het college. Opnieuw 6 wethouders, 5,1 FTE. Meer mag volgens de wet ook niet. Het onderste uit de kan halen voor jezelf. We kunnen het niet anders duiden. Mogen we het college er nogmaals op wijzen dat de salarissen van de wethouders en vergoedingen voor commissieleden ook van de Kerkraadse begroting afgaan. In 2013 riep Dion Schneider om het hart vanuit de oppositie dat 4 FTE aan wethouders toch echt genoeg was in Kerkrade. Het CDA deed hetzelfde in 2014. Ik citeer, voorzitter. Ik citeer het CDA. Wanneer je een signaal dat de kiezer heeft afgegeven serieus zou nemen, dan zou er een heel andere coalitie gevormd zijn. Tja, blijkbaar telt dat niet meer als je zelf als partij weer op het plus kunt gaan zitten. Ook al ben je door de kiezer afgestraft van 4 naar 2 zetels. Ik wil nog even ingaan op de verkiezingsuitslag, want hier wordt steeds gezegd de lokale partijen hebben gewonnen. Nou, de SP heeft gewonnen. Dat is wel heel duidelijk, maar ik heb heel goed naar meneer Krasjovek geluisterd. En dan begrijp ik ook waarom de SP niet in de coalitie komt. Want je moet verliezen hier om in de coalitie te kunnen komen. De SP had vorige keer 2 zetels en een restzetel. En deze keer hebben we nota bene 3 zetels op eigen kracht gehaald. Dus dat vind ik een hele overwinning. En dat wil ik toch even gezegd hebben. In tegenstelling tot de partijen die in de coalitie zitten. We begrijpen totaal niet dat Burgerbelangen naast de 10 raadsleden die ze al hebben, nu ook nog 8 commissieleden eist.
2 meer dan in de vorige periode. Er zijn 3 commissies. Het werk in die commissie wordt toch niet meer als men meer raadsleden heeft. Het zou juist omgekeerd moeten zijn. Dat is toch niet in het belang van de burgers van Kerkrade. Met betrekking tot de wethouders hebben we bij 2 wethouders zeer grote bezwaren voor de benoeming. Wat betreft wethouder Schneider. We willen opmerken dat we het een zeer kwalijke zaak vinden dat een wethouder in de campagne roept dat er een einde moet komen aan de kwijtschelding voor mensen met de toch al laagste inkomens. En daarnaast in een filmpje beweert dat de participatie de burgers van Kerkrade 55 miljoen kost. Terwijl de wethouder heel goed weet dat er in de begroting 27 miljoen naar de participatie gaat. Die we bovendien rechtstreeks van het Rijk krijgen. Daarnaast beweert deze wethouder ook dat we hier in Kerkrade overlopen worden door bijstandstoeristen. Terwijl in de antwoorden op schriftelijke vragen hierover staat dat niet aangetoond kan worden dat mensen naar Kerkrade komen omdat je hier aan het loket meteen een uitkering krijgt. Kerkrade voert een ontmoedigingsbeleid. Elke burger die een uitkering heeft weet bovendien dat het niet waar is. Maar de mensen die geen uitkering hebben zien het beeld dat mensen in de uitkering profiteurs zijn weer bevestigd. Wij vinden dit een zeer kwalijke zaak. Vooral als je je wilt presenteren als sociale stad. En dan wethouder Wiermans. Mensen stemmen tijdens verkiezingen. Dat doen ze op basis van vertrouwen in het gevoerde beleid. Als we kijken op wie de burgers gestemd hebben, dan is dat niet op wethouder Wiermans. In de eerste periode van 2014 tot 2018 had deze wethouder heel weinig stemmen. Dat kun je nog accepteren, want iemand moet natuurlijk ook bekendheid krijgen als wethouder en voor zijn beleid. Maar in maart 2018 kreeg deze wethouder 2 stemmen meer. Vindt de wethouder het terecht en op basis waarvan dan dat hij met zo'n kleine aanhang opnieuw het wethouderschap kan opeisen? Is het niet logischer om hieruit de conclusie te trekken dat de mensen het blijkbaar niet eens zijn met het gevoerde beleid van de wethouder de afgelopen 4 jaar? Voorzitter, ik kom tot een afronding. We zijn het niet eens met een installatie van 6 wethouders en bovendien vinden we dat wethouder Schneider niet in aanmerking komt van functie van wethouder vanwege zijn uitspraken en wethouder Wiermans niet vanwege het gebrek aan vertrouwen in het door hem gevoerde beleid. En we benadrukken nogmaals hoe belachelijk het is dat een partij die 10 zetels heeft 8 burgercommissieleden opeist. Dat heeft niets te maken met de belangen van de burgers, maar met eigen belang. Voorzitter, daarnaast zijn we tegen dit coalitieakkoord, omdat het vol van wollige taal staat, waardoor het niet duidelijk is welke kant we nu echt op willen. De SP steeds heeft gewaarschuwd voor het gevoerde financiële beleid. De SP steeds heeft betoogd dat dit zou leiden tot bezuinigingen. Dat blijkt nu ook waarheid te worden. En de mensen van Kerkrade krijgen de bezuinigingen voor hun kiezen. Uit dit coalitieakkoord blijkt totaal niet welke bezuinigingen men waar wil gaan treffen. Daarnaast worden de financiële problemen in dit coalitieakkoord alleen maar groter gemaakt door opnieuw grote financiële uitgaven te doen waarvoor we geen geld hebben. Dit zal tot nog meer bezuinigingen leiden. De SP kan daarom dit coalitieakkoord niet ondersteunen. Dank u wel.